Het is een duivels verhaal, zei is. En de smid rotte mij voorthammer en al uit het ijs en begint twakken ze voel aan die achtervolging. En Adam denkt alleen nog maar, ik moet zien dat ik in een boeren kom, in een dorp. En dan zoos het er als een zwel met de wien in de reg. Onder de bregen de draai van Wattentrog. En de smid zit hem nou deun op de hakken en stil tas slaan. Maar rekkend boeten de bregen en veegt met bastensgeweld in het bouwwerk aan en verdwijnt stadig. Met bregen en al die het van het draaiwerk ook knald is, trog het ijs in het wetter. 400 meter verderop leidt Adam Hutridder meer deer als libben op een wal. En kwartelt op handen en voeten mij mooi door het paard naar de deur van het café. En met zijn laatste kracht en slacht er een pekertje aan en gaat dan van zijn stokje. Als de deur open gaat en het omsteend laag is bijluchtend wat er op het drompel leidt, komen ze tot de conclusie dat het Adam Hutridder is, de verneemde kwarte baanrieder. Ze slepen hem naar binnen en stellen hem vragen, maar er komt geen antwoord. De jongen is er al heel oud. Eerst na een paar brandewindjes met zoeker is er weer onspreekbaar. En dan vertelt hij zijn verhaal hoe de smid van Janne wordt. En het omsteend laag doet een stap achteruit van bewondering. Hier zit een vent uit de vlier die de duel van Janne Woord in de eigen had. Dat is een wonder. En dat het toen libben had. De kastelein had wel in de gaten dat deze verneemde Hutridder de eerste dagen geen redens en iets meer schenken ken. Dat hij zei, ik ken die wel bij je, bloei je maar en neem nog maar in. Ik betaal je. Maar daarmee is het nog net aanroem voor het dorp. Door maas bij de bregen zit een ploegje volk te zien uit de bregen dat er geen bregen meer is. En een van hen zei dat ze schreef het werk van die turfskippers dit jaar in versen lezen. Ik heb wel gezegd, die hadden van die grappen, dan hellen ze draai erbij. Zou dat het wezen? Maar dan strampelt er een oud visje naar voren. Slacht in allereerst op een klomp zijn piepje even uit en zei: nee, dat is het net. Vannacht had Roon om in Friesland van het beeld onder mij de tjoekomar het ijs krijken en dien. Hier is sprake van bopennatuurlijke machten, bopennatuurlijke krachten. En ik wik het jem, hier komt Dalje op.